Tot voor kort hoorde men eigenlijk van Workum als een der 11 steden. Maar nu weer klinken hier de dreunende stappen van een hier gelegen afdeling van een arbeidsdienst. 'S Morgens vroeg trekken de arbeidslieden met hun schoppen erop uit om voor de Workumers land te winnen en te verbeteren. Werk aan een proefveld van 2 hectaren, waarvan de grondstructuur verbeterd moet worden. De grond wordt hier 1,5 meter diep gespit, zodat de klei die onder zit thans boven komt, met als resultaat een betere grasmat. Slaagt deze proef, dan zal het gehele stuk op de zee veroverd land van 430 hectaren op deze manier met de schop omgespit worden, zodat het later als bouw- en weiland kan dienen.
Thank you.